In deze barre tijden van coronavirus verschijnen daar allerlei zaken op de social media, maar ook kunstgerelateerde elementen. En een van de kunstenaars die vaak de laatste tijd verschijnt, is Edward Hopper. Tenminste, een schilderij van Edward Hopper, wat blijkbaar associaties oproept met de tijden waarin we leven. Nou is Edward Hopper de schilder, de Amerikaanse schilder, een van de grote van de 20e eeuw, die in zijn schilderkunst zich vooral ook bezighoudt met leegte en eenzaamheid. En dat zal zeker ook de associatie zijn die voor de social media dus vandaag zo aanspreekt. En überhaupt is een van de werken die we dus nu op de social media zien verschijnen. Het werk wat uit 1942 is, hangt normaal gesproken in een art institute in Chicago en heet The Night Hawks. In feite degene die in de nacht leven. En dat is dat beroemde schilderij van hem, vrij groot, breed schilderij, beetje in de bruin, maar vooral ook groen-gele tinten, waarbij je in een stad lijkt te lopen en daar kom je langs een diner, een echte Amerikaanse diner, en daar zien we een paar mensen nog in de diner zitten bij de koffiezetapparaten op de achtergrond, waarvan de twee die het dichtst bij zijn, naast het koffiezetapparaat zijn en bij de barman zijn, naast elkaar, wel naast elkaar zitten, maar ook nauwelijks contact lijken te hebben. Dus het is ook niet alleen die lege straat en dat nachtidee wat er is, maar ook nog eens een keer die twee die daar totaal zonder enig contact lijken te zitten. Alhoewel je je natuurlijk ook meteen weer afvraagt wat die andere man dan, die je op de rug kijkt, wat die dan doet. Het is bij Edward Hopper ook heel snel dat je de associatie met film krijgt. Dat je naar een film stil kijkt. Als we naar het leven van Edward Hopper zelf kijken, dan zitten er misschien ook altijd wel overeenkomsten met die kunst die hij uit in zijn schilderkunst. Een van zijn mooie foto's vind ik altijd, ook uit die jaren 40, als hij net min of meer zijn naam en faam in Amerika met tentoonstellingen heeft gekregen, heeft hij zich een pand kunnen veroorloven op Washington Square, wat vandaag een van de meest chique stukken van de stad New York is. In een atelier en woonruimte. Maar die in totale leegte ook, met alleen die kale kachel waar we naar hem kijken, hier bij deze foto. Zelf was hij van trouwens enorme, hij was groot, het was een enorme man. En dat maakt het ook altijd wel weer leuk, want iets in deze periode heeft zijn eenzaamheid in die zin verbroken, dat hij een schilderes ontmoet die hij ook in zijn opleidingsperiode al kende, Josephine, Joe genoemd, en dat wordt zijn echtgenote. Ze hebben geen kinderen gekregen, zijn altijd met z'n tweeën gebleven. Die wordt zelf ook schilderes en blijft ook schilderen, maar blijft hem ook helpen in het organiseren van tentoonstellingen. En hier zien we een foto van ze ook weer in het atelier. En daar, zij is, nou ja, letterlijk, het is ook een rare foto, maar ze is ook bijna de helft qua lengte van Edward Hopper. Dus het is een enorm lengteverschil. Dat zie je op deze foto ook zo mooi. Daar is hij trouwens ook iets aan het schilderen waar ik het met u ook over wilde hebben. Want die leegte, die totale leegte van de stad, die intrigeerde hem enorm. En vooral wat het hem dan ook doet met licht en donker en met schaduw en zon. En dit is er ook weer eentje uit de jaren 30, een schilderij. Sunday Morning geheten. En dat is in een van de collecties terechtgekomen waar ook de Amerikaanse kunst vooral terecht is gekomen, in het Whitney Museum in New York. En ik denk dat New York er vandaag de dag ook even zo uitziet. Die totaal lege straten, wat voor weer het dan ook is, misschien ook bijna het surrealistische daarvan. En dat is ook in deze jaren 30 precies de stroming waar Edward Hopper toe getrokken werd, tot die surrealistische stroming, bijna een onwerkelijke situatie, maar die blijkt dus
helaas ook zo nu en dan weer werkelijkheid te worden. Hij is ook op zoek geweest naar abstrahering een tijd lang in zijn schilderkunst. In de jaren 50 heeft hij ruimtes geschilderd waarbij ook vooral lichtval weer een belangrijke rol speelt. Dit schilderij vind ik ook altijd bijzonder, omdat je meteen ook een zekere vervreemding hebt, een vervreemdend effect. Want kijk maar eens even, er is een ruimte waar dat licht binnenvalt. En dan kijk je nog naar een opening, en dan kijk je nog naar een paar meubels en een schilderijtje aan de muur. En daar valt ook dat licht naar binnen. Maar vooral rechts natuurlijk is de deur opengezet en val je zo naar buiten, naar de zee tenminste, naar water. Een hele bizarre combinatie. En hij heeft nog verder ingezoomd op een hoek van een van de ruimtes. Bijvoorbeeld in dit schilderij uit de jaren 60. Waar hij in deze lege kamer alleen maar dat raam, waar het licht doorheen valt natuurlijk. En wat ook op die muren valt en op die hoek valt. En dan iets van een bossage door dat raam zichtbaar. Hij was ook al op hele jonge leeftijd trouwens zeer geïntrigeerd geraakt door het gebruik van licht en donker en in ruimtes. Toen hij een tijd lang in Parijs doorbracht en vaak naar het Louvre ging. En daar onder andere dit schilderij van Johannes Vermeer zag, onze 17e eeuwse meester. En als er iemand is geweest die iets met licht en ruimtelijkheid doet, dan is het natuurlijk Johannes Vermeer geweest. Daar was hij een groot bewonderaar van. En dat lijkt ook terug te komen in die geabstraheerde fase uit het oeuvre van Edward Hopper. Maar even terug nu naar de Nighthawks. Want die Nighthawks die brengen dus ook heden ten dagen nog allerlei weer nieuwe kunst teweeg. Nieuwe inspiratie brengt dat. Hier nog even de Nighthawks van Edward Hopper. Met dat vervreemdende ook toch van de kaalheid. We zien trouwens een architectuur op de achtergrond die sterk doet denken aan het schilderij wat ik u daarnet liet zien van de Early Sunday Morning. Dat is iets wat weer terugkomt in zijn oeuvre ook. Maar Edward Hopper heeft dus in de decennia daarna weer andere kunstenaars geïnspireerd. En dat geldt onder andere voor deze kunstenaar uit de jaren 80, Rolf Goings, die hier Amerikaanse kunstenaar ook met een verbluffende realiteit, realisme, met olieverf op doekwerk. Je zou het nauwelijks zeggen, je denkt echt, we kijken naar een foto. Maar het mogen duidelijk zijn dat we ook naar die eenzame bezoeker in die bar kijken, die diner, met wie er diezelfde koffiezet containers daar achter die bar, die we ook bij Edward Hopper zagen. En het heeft ook filmmakers geïnspireerd. Dit is een film stil, letterlijk. Dus even een stilstaand beeld van de film van Wim Wenders. The End of Violence. Ook weer een film uit de jaren 90 zitten we hier. En waar die Wim Wenders überhaupt heel vaak ook weer geïnspireerd is geweest door de schilderkunst van Edward Hopper. Eenzaamheid, verloren zaken, dat is iets wat het oproept, het schilderij van Edward Hopper. En misschien dat het daarom ook weer nu allerlei reacties oproept. En een inspiratie is voor de kunst die er nu op dit moment wordt gemaakt. Tot de volgende keer.